De Neo is al een paar maanden lang aan het vliegen en ik ga vandaag kijken wat er zo bijzonder is aan het ontvangen van New Float. Ik ben Davy en dit is Into Another Mission. Dan kun jij ons een beetje vertellen wat hier ongeveer gebeurt? Ja, dit is het OCC, het Operations Control Center van de KLM. Hier worden alle vluchten gemonitord, vragen gesteld worden van de vliegers om zo de operatie zo goed mogelijk te begeleiden. Hoe is het nou om New Float uit te kiezen? We praten over geluid, over brandstof, hoeveel passagiers aan boord moeten, waar ga je heen vliegen. En daar komen de vliegers bij kijken en natuurlijk in-flight, de passagiers, wat voor stoelen moeten erin. Er moeten afspraken gemaakt worden over de equipment die gekocht wordt. Er moeten contractbesprekingen starten. En uiteindelijk moet het ook allemaal binnen het plaatje passen. En het is dan een Neo geworden in dit geval. En als het vliegtuig dan opgehaald kan worden, hoe gaat dat precies in zijn werking? Nou, het normale proces is dat we met vliegers en met technici erheen gaan. En dan als het vliegtuig gereed is, dan gaan we eerst met de vliegers een testvlucht maken. Dat doet hij aan de specificatie. Dat doet ook engineering, die gaat kijken of alle systemen werken en of de stoelen goed staan en of alles vast zit. En uiteindelijk vinden we dat allemaal goed genoeg. En dan zeggen we nou, nu vinden we hem fijn en dan kunnen we terugvliegen. De eerste vlucht is natuurlijk heel bijzonder, want dan is het ook een feestje. Dus toen hebben we eerst het hele proces gelopen en daarna is de ceremonie gekomen met allemaal gasten van Airbus en van KLM. En hebben we een feestje gebouwd om een vliegtuig op te halen. Nou, ik ben gelijk enthousiast geworden. Ik zou heel graag de Neo willen zien, dus op naar Schiphol. Nou, we zijn hier op de K4-unit, de Europa-unit, waar we alle vliegtuigen van de KLM en klanten afhandelen, zowel klein als groot. Ik ben hier shiftleader en dat doe ik samen met 15 anderen. En daar geven we de dagelijkse leiding aan al ons personeel om de afhandeling van de binnenkomende en vertrekkende vloot zo goed mogelijk te verzorgen. En wat zijn eigenlijk de voordelen van de afhandeling nu bij de Neo? De Neo ten opzichte van de 737 is het losproces en het laadproces, dat gaat veel sneller. Koffers gaan in containers bij de Neo ten opzichte van de 737 waar ze los het ruim in gaan. Fysiek veel minder belastend. Is het mogelijk dat we een kijkje kunnen nemen? Absoluut, op Delta 4 komt er zo een binnen, dus laten we gaan. Ja, superleuk. Ja, we zijn nu op Delta 4 aangekomen. Zoals je ziet, er staat nog helemaal niks. Ja. In de verte zie je al 10 dollies klaarstaan, want het vliegtuig, daar zitten 10 containers in. Die gaan wij plaatsen op die dollies. Dus dat het bagageproces, er zijn gevolgen gegeven. De pionnen staan klaar, de blokken liggen klaar. De airport marshaller komt al binnen gereden. En dan gaan wij het arrival proces doen. Nou, Dus dan kan je mooi meegenieten. Ja, top. Je ziet een klein zwart pookje aan de klep hangen. Daarmee kan hij de containers handmatig, of eigenlijk automatisch, naar zich toe halen. En op deze loader hoeft hij alleen maar te rijden. Zit er een soort rolband binnen? Ja, allemaal kleine wieltjes die draaien. Oké. PDU zei dat is een power drive unit. Ja, het gaat echt super soepel. Dat is een man. We gaan nu het afhandelingsproces starten. En zij gaat het oppakken. Iedereen heeft eigenlijk een beetje zijn eigen manier van de containers inladen. Hij doet het liefst dat hij ze toch nog even een stukje op die band duwt. Ik had een beetje het gevoel van hoe passen hier 5 van die dingen in. Maar het past! Het is mogelijk! Ja, dat is wel super cool. We zijn nu conform, de laatste container gaat erin. Dan kunnen wij ondertussen de airco eraf halen. Ga je mee? Ja, zeker. Heel ingewikkeld. Dat is het. Dat is het. Gewoon aankloppen. Ja, let's go. Oké. Ja. Nou ja. Hey, deze vast, 2 hendels, die knop ingedrukt houden. Regie met Tim, Delta 4 is klaar. Nou, je hebt het aankomstproces gezien, het vertrekproces, hij is weg, veilig en wel. Je hebt goed geholpen. Nou, dat is mooi. Nu lekker naar boven, bij een andere kijken, opwarmen. Ja, lekker binnenkijken. Super bedankt. Graag gedaan.
Nou, ik ben hier met Reinoud. Je bent net geland. Echt een paar minuten geleden eigenlijk zowat. Ja. Je vliegt al een tijdje met de NEO, neem ik aan. Hoe is het om met een nieuwe vloot te vliegen? Ja, dat is fantastisch. Dat is echt een unieke kans. Ja. Ik heb het geluk gehad dat ik eigenlijk helemaal vanaf het begin erbij betrokken mocht zijn. Dus ook bij het opzetten van alle trainingen, het trainen van de eerste piloten. Ik ben zelfs een van de eerste getraind. Hey. En dan uiteindelijk, om er dan ook zelf mee te mogen vliegen, is natuurlijk wel echt dan de kers op de taart. Het begint eigenlijk met een stuk theorie, dan simulatortraining en dan gaan we met het vliegtuig, gaan we wat we noemen een circuit vliegen. Dus dat starts en landingen oefenen. En vervolgens nog een stuk waarbij je formeel helemaal gekwalificeerd bent, maar nog wel onder begeleiding van een ervarener persoon vliegt. Dat noemen we dan de routetraining. En dan ben je helemaal klaar en mag je helemaal zelf met ook minder ervaren vliegers vliegen. Is het heel anders vliegen met de NEO vergeleken met andere toestellen? Ja, want kijk, je ziet hier, ik zal eens even mijn iPad aan de kant doen. Ik heb hier een tafeltje waar eigenlijk de rest van onze KLM-vloot een stuurwiel heeft zitten. Oké. En wij hebben hier de sidestick. Dat is eigenlijk een soort van stuurknuppel. Dus in plaats van een stuur heb je... In plaats van hier een groot stuur hebben we hier de sidestick. En om daar aan te wennen, dat is, daar moet je best wel eventjes aan wennen. Hoewel dat ook wel weer heel natuurlijk voelt. Ja. En verder wat je ziet is elke cockpit is anders. Dus in de basis zitten dezelfde elementen erin. De opstelling is eigenlijk altijd wel hetzelfde. Alleen waar precies welk knopje zit, welke procedure erbij hoort, waar je welke informatie kan vinden. En dat is binnen de verschillende types dus dat weer anders. Ja. Dus dat zijn allemaal dingen waar het in training dan op focust. Nou, je gaat zo meteen denk ik gelijk weer door. Wat is de volgende bestemming? We gaan naar Manchester. Ja, leuk. Daar gaan we dan vannacht slapen en dan morgen weer naar huis. Dat is superleuk. Ja, zeker. Veel succes. Ja, dankjewel. Nou, ik sta hier in de NEO met Selina. Selina, jij bent cabin attendant. Wat vind jij nou zo fijn om met de NEO te vliegen? Er zijn heel veel voordelen, vind ik, van de NEO. We krijgen ook heel veel leuke reacties van passagiers. Hij is sowieso een stuk stiller. Het passagierscomfort is groter, want de stoelen zijn wat breder. Bagagebakken zijn ruimer, dus er past meer bagage aan boord. Wat ook het instapproces weer versnelt en heel veel voordelen met zich meebrengt. Hoe is tot nu toe de ervaring geweest om op de NEO te vliegen? Nou, ik vind het heel leuk. Het is een heel mooi toestel, alles is nieuw, het werkt allemaal goed. De gangpaden zijn wat breder. Dus je hebt toch echt wel wat meer werkruimte. En passagiers vinden het ook een erg fijn toestel. Ja, top. Nou, ik had gehoord dat je zometeen dus weer een vlucht gaat maken naar Manchester. Dus alvast super veel succes. Ja, dankjewel. Komt goed. Nou, de NEO is alweer in volle voorbereiding voor de volgende vlucht. Dus mijn dag zit er ook op. Vond je dit nou heel erg leuk? Laat een comment achter voor de volgende missie. En dit was Into the Mission. Doei!